stand up. Stand. Stand. Beat. Beat. Sta mi ook zo, let. Oh my god. Waar sta mi ook zo erin? Waar nou? Waar sta mi ook zo? Waar nou? Sta mi ook zo, let. Sta mi er erin, zo let je ook zo. That's what people say. Ooh. Lara, via EP nadat de bombes. Rutzel. Давай, let's, Dimitris. Nee, sta wie ook zo, toen. Dat is zelfmeesters. Sta wie ook zo, om let je ook zo. Let je ook zo, toen bombas, wint, Dimitris. En dan de EP nadat.